De treinmaster de Abel Tasman vaart nowhere op weg naar de thuisbasis in Hoorn. Just er onder de boord poeten de vaargeul op de Snitsemar ondergroen. Alle 93 opvarenden moesten evacueerd worden. De meesten konden net aan boord blijven, er was geen overnachtingsmogelijkheid. En vandaar dat we iedereen dus van schip hellen gaan. Wie er paniek aan boord? Nee, dat is al vrij rustig gegaan. Er was genoeg eten en drinken aan boord. Je hebt met de skipper praten, hoe koer dit dan wel? Nou, hier is iets boeten de vaargeul terug te komen. Het schip stekt zo'n 12 meter diep. Nou ja, de Snitsemar is natuurlijk net heel diep, dus als je maar even boeten de vaargeul komt, dan zit je al snel vast. Nevens de skipper had het zijn schip bewust stillijns in de ronde van de vaargeul. Aan boord wie een discofeest van sponsors van de Snitswieken. De skipper kwam er net eerder als tolvoeren achter dat hij net meer voor het koer. 2 politieboten en de 2 veerponten brachten daarna de gasten in veiligheid. In 2 loopjes hebben ze er al heel escorteerd door 3 politiebootjes. Hoe werd de sfeer onder de mensen? Nou, die hier genoeg drank gewoon. Dat wie poer best. We hier bijna vergunning nodig voor explosieve stoffen. Het wie al hier alcohol, dus die hebben een best feest gewoon en die heb ik geen les van hoorn, denk ik. De Huddewien zwaar juster voor nog meer problemen. 3 Duitsers in Neet waren van het wetter helle en op de Hegemermar rekken een cruiser onbestuurbaar. Wat we zorgen is dat het voornamelijk wettersporters binnen die op het wetter zijn, die net heel veel ervaring hebben. De ervaren wettersporters die bloeien in de haven en die maakt je tegen gezellig. Maar er binnen een aantal onervaren wettersporters, ja, die kennen net litten en die gaan er toch op uit. En dan zorg je dat het in sommige gevallen goed fout gaat.